Oi, vai. Vrei sos, dankie. Yes, man! Netjies, netjies. Tackle zo naar de bal. Pak zeker een Kiki. Oh, nice. Sprem neer. Hij is daar aan mij dan. Oh, no kick. Oh, backwards. Ons zijn mooi. Mooi gedaan. They're only away. Die paal is nou net aan my pad. Yes. Ja, nee, dat is rechts. Zo kom ik aan.
Mooi Malaas, mooi gerap. Ja, genoeg, ja. Say, kom maar aan! Clean, clean, clean! Mooi, lijkt wel een beetje beter. Hey, go! Guarda. Dankie, we brengen hem af. Dankie, dankie. Kom maar aan! Nieuw! Wow, beauty! Wait, wait! Close game, ja. Yes. Het is altijd zo op en af, op en af.
Hier is ons hebben ons tijdsje. Harakiki. Weer baie. De ruimte is het niet. Baie steef. Deze man. Tijd is amper voorbij daar zo. Yo, harakiki. Let ons op. Nee, ja, let ons. Hulle speel blindside. Vat hem uit. Why? Ja, boykies. Yes, see. Wie is dat nou? Iets heeft mij niet allemaal het geweerd wat is die move daar, nee. Hoi Ethan, go! Yes Ethan! Ja! Ja! Wat blij. Oeh, spy on. Oh, skop hem zijn ei vast. Ja, hartstikke dier. Yes, man. Oh, what a pass, no mate. Wait!
Tukemur. Baie naby, baie naby. Why? What a tackle, man! Lekker Jaden! Muchas. Secundoxis! Hij duikt de uur op. Maar de finishing is niet. Maar als hij zag. Ja, dit is dat. Kom Dokkies! Secundoxis! Hou hem op, hou hem op. Hou. Sai. Ook nou, ook. Hij kan niet spelen daar niet! Hij ligt op de grond! Los! Hij zit bang. Muchas. Goeie ingooi. Sai, kom maar aan! Mooi gedekt dan. Kijk! Kom nou, zeg. Ja, nee. Justin! Hoi Christian. Yes. Kijk, is dat dus een kop. Kom Dokkies, ons zoek een bal! Yes man, yes!
My video skills vandaag was een beetje shocking.